aangename kennis van die wat my nie ken nie. Ek is in die tijd en ek is een jaar van die broodjasnodders met Realde op die beat, obviously. So we was dus vandaag hier en welkom bij die segment van ik is in die tijd waar we in dit was vandaag hier om op ergens en maak ons ik in die klas subscribe met die man ik laat de video like ik van die video opgezoeken so ik ken die man van geen kant af soos ek wil sê as jy links in die comments drop aan die video's wat ek hier drop soos especially op die video's sê maar jy kyk op die en jy wil mee moet ek iets doen van jou of van jou favorite maar drop jy die link in die comment sal ek kyk wat om te doen man kan nie alles wat ek hoef nie maar ek ken man nog geen kant op die man waar die man is die staan en baie aan die subscription copyrighted muziek by the way Tiny Aris ay een song zijn naam is noem een naam so away heb ik mezelf in hip-hop wat is hip-hop? Hip-hop is die sneeze hip-hop is die beat wat erop Zeg je wat? hip-hop is een man op een mission Noem een naam. hip-hop is woorden wat meer dan één ding betekent hip-hop is een plek om te wees als wat zij wil wees baie woord geroep, net 'n paar woord gekies. Hip-hop is 'n plek van kan of kan nie, nie 'n plek van try. Hip-hop bly loyal, moet nooit vir hip-hop verraai nie. Tiny Aris Hip-hop se weg is swaar, hip-hop se tyd is jaar op het jaar. nog een jaar. Maar Ja, hip-hop se drome, ja, almal ja. vang hulle teasing. Ik zal zo dom voor je opkok in je kop skop zo hot nog. Nok, de remmen die fok met de beat wanneer naar je zo snot kop. Een small talk van mijn hot sauce. Nugs brood van mijn boos. Druk het terug met een groot droom. Wanneer ik als je zet koop het toilet rooi en het spok. Oké, want ik is dus wat ik zo Met die fok met ik weet nogal net too easy wanneer nou dom voor je opkok in je kop skop zo hot nog. Nok, de remmen die fok met de beat wanneer naar je zo snot kop. Een small talk van mijn hot sauce. Nugs brood van mijn boos. Druk het terug met een groot droom. Wanneer ik als je zet koop het toilet rooi en het spok. Of weet je alles niks aan mij. En friet de beat in een seconde zei. Je motie friet ik op een second zei. En ik is net een tijd om je te bullet zei. Ik is oké beat in een seconde zei. Je motie friet ik op een second zei. En ik is net een tijd om je te bullet zei. Ik is een meedoog met een rap talk. Met je ranzo aan mijn colored bone. Not ik friet de beat in een seconde zei. Je motie friet ik op een second zei. En ik is net een tijd om je te bullet zei. Ik is een meedoog met een rap talk. Met je ranzo aan mijn colored bone. Not the shabby with the gun talk. Met de mic bro aan mijn onslot. Breng een mooie manieren van die huiszak. Hier zo zal ze moet getuig braaf. Van hij leiddra wat ze bijdra. Ik mijn plek van die zucht tot de neus na. Iets dus Kentucky finger leiddra wat ze bijdra. Ik mijn plek van die zucht tot de neus na. Iets dus Kentucky finger licking good. Net een beetje van hij spice bro. Vieze man is bij je goed. Gaat die man een sloot. Doen het zo maar feisty. Als ik kom bij kosten zeker safe bro. Friet die beat laat die rappers loe. Die loven ik is zo maar net zo. Dan is met you een state shoe. Because ik een beat is voor een pick through. Hulle kan het ons no check bro. Die enigste rappers wat ik kan met zitten. Hulle ziek aan maar net in mijn plek bro. De crime aan die fucking goat. Doen het rare voor zijn mensen. Respect voor zijn beats en zijn hustle. Mentality alles is dit en zijn pleken. Ik ga je dreig voor Logie B. Een van die best en die bestkes. Die power's story is one in a million. Maar mensen zien niet wat hij weet is. Nou hier is oké Logie B oké ja Jim shout out over Kareem bro shout out to my amigo Kareem hij is goat in zijn plek no die bestkes. Die power's story is one in a million. Maar mensen zien niet wat hij weet is. Nou hier is nog iemand wat nood bra. Een van die illes is krauwbaas. Hij spot hij vlammen wat mannen veranderen. Nou weet ze hoe komt ze moet noodvaart. hij spot hij vlammen wat mannen veranderen. Dat ze met beetje wat noodvaart. Illes is krauwbaas. Hij spot hij vlammen wat mannen veranderen. Nou weet ze hoe komt ze moet noodvaart. Zouten de joinen in zodas. Hulle het music gebouw man. Moesers op level die mannen ze rebellen. Gele allemaal die maat slaaf. Oké joinen in zodas. Zodas is labels apart van de ouders in ogen op mijn bouw. En ze like een detail gaat kijken wat oude Music gebouw man. Moesers op level die mannen ze rebellen. Gele allemaal die maat slaaf. Baie mannen in die game man.
Goeie namen wat ik uitloos. Just remember that your name is always gonna be in my brain box. Ik zei allemaal ze hustle is different. En de music is allemaal ze savior. Ik is maar hier voor een kort tijd. Wat die music zomaar naar mijn brain hoor. Oké, wel. Hier ook, ik ga het beste zeggen, wait, we gaan het in die naam van die track, noem een naam. But actually geef jij ook noem sounds voor alle codes, voor alle jongens wat het dingen gebruikt met die rap met die man say, als klom naam wat ik kan gaan noemen met wat away, zou ook partij man wat ook uitgelozen als ik klik krijgt man in hij hoe kan ik zeggen, hij pay follow met die hip-hop samen, so that is actually a great system for much love die bro 10 jaar is ay muna Maar hip-hop zijn dromen wordt allemaal waar. hip-hop zit er ook allemaal waar nou in vandaagse era met alle mensen so away shout-out voor 10 jaar is ay mijn bro ik zie het say subscribe je gooi like er share bij die man subscribe bij die man gooi like bij die man sa video verder ik kan het zo